Dit zijn de eerste van de 400 kachels die de gemeente Ede vannacht beschikbaar heeft gesteld. Vannacht zijn er ongeveer 100 opgehaald. En ook vanmorgen was het druk. Ik heb een heel klein halogeen campingkacheltje, maar ja, die verwarmt niet de hele kamer. Dus ik had de hoop dat hier een kachel is die iets meer kan brengen. Burgemeester Van de Knaap kwam even polshoog te nemen. Het is hier wel lekker warm, toch? Dus we doen ons best om zo snel mogelijk dit probleem op te lossen en in de tussentijd de mensen zoveel mogelijk comfort te geven. De oorzaak van de storing is bekend. Een spontaan lek onder een oprit naar de A12. Dat is gerepareerd en nu moeten alle leidingen schoongeblazen worden. En de leidingen moeten met camera's worden geïnspecteerd. Een arbeidsintensieve klus waardoor het in ieder geval een paar dagen duurt voordat iedereen weer gas heeft. Dat betekent dat we stuk voor stuk helemaal die buis gaan leegzuigen en alle modder en water die erin zit, die halen we eruit. Dat is wat we nu gaan doen en dat moeten we voor het hele gebied dus doen, voor al die straten waar die 500 huizen staan. Het is dus onduidelijk hoe lang het allemaal gaat duren en tot die tijd is het in Ede behelpen met kacheltjes. Nou, deze heater met zo'n ventilator erin, dus ik hoop dat deze gewoon echt de kamer goed warm krijgt. Maar er stonden er genoeg, ik vind het wel goed geregeld. Het stond helemaal vol in de sporthal met kachels. Ja, hij wordt warm, hij begint nou op te warmen, dus nou, hij doet het echt goed, ja, absoluut. Ja, daar zijn we wel heel blij mee.